Nederland 24 miljoen euro uitgetrokken. En dat hebben we gedaan voor alle 6 eilanden. Normaal gesproken doet Nederland natuurlijk vooral de dingen ook voor Bonaire, Stesia en Saba. Want dat zijn zeg maar bijzondere gemeentes van Nederland. Terwijl Aruba, Curaçao en Sint Maarten natuurlijk landen zijn die zelfstandig dingen beslissen. Maar we vinden het heel erg belangrijk dat er veel dingen gebeuren op het gebied van voedselzekerheid. De prijzen gaan omhoog. Geopolitiek gebeurt er het een en ander, waardoor je niet meer zeker weet of je dingen kunt importeren van Venezuela, van Colombia, van Amerika. Dus het is belangrijk dat er meer voedsel geproduceerd wordt op Aruba, op Curaçao, op Sint Maarten. Dus vandaar dat wij een fonds hebben waar gebruik van kan worden gemaakt om ervoor te zorgen dat er hier meer voedsel wordt geproduceerd. Het is gewoon buitengewoon belangrijk dat we op Aruba meer ook aan toekomen om eigen groenten, eigen zaken te kweken. En daarbij helpt het natuurlijk ontzettend op het moment dat je hier ziet dat, nou ja, je ziet, hè, dit is dan radijs heb ik begrepen. En als je dat dus inderdaad gewoon dan kunt verkopen, waardoor er gewoon meer groente hier op het eiland kan worden verbouwd. Dat is buitengewoon belangrijk. Groente wordt steeds duurder, zeker met de huidige inflatie en wat er in de wereld gebeurt. Er moet heel veel geïmporteerd worden, dat maakt het extra duur. Dus hoe meer er op het eiland kan worden geproduceerd, hoe beter dat is. En we hebben als Nederland ook een fonds. En daar kan gebruik van worden gemaakt. Niet alleen door Bonaire, Stesia en Saba, maar ook door mensen van Aruba, Curaçao en Sint Maarten. Omdat wij dit soort projecten willen stimuleren. Omdat het gewoon heel erg belangrijk is dat er voldoende voeding is, dat het betaalbaar blijft. En als wij daar een bijdrage kunnen leveren vanuit Nederland, dan doen we dat graag. Bom, nou, heb ik rekenen aan passa. Sowieso com o staatssecretaris, nós também vamos over die agricultura de agricultura aqui na Aruba. Então, ja, zeg dat voorbeeld aqui de local cooperatie. Bom, ja, met de keer zeg dat onde besteden na porque o staatssecretaris também passa. Para bawa com a agricultura de agora aqui na Aruba e para bawa com o fonds de boa bom usar. Para nós crescer nos mesmos produtos aqui na. Então, se nós está produzir aqui na Aruba, nós lo reduzir a quantidade de importação. Nós não podemos substituir a importação completa, mas se nós podemos algo for isso. Bom, não é impossível se het wordt als ik in Aruba acaba, as we speak, que mij não nada novo, não nada bio, ela wordt assim acaba, dus ja, se você engana, get your fingers dirty. Gewoon niks, man.